denk dat wij over een tijdspanne van anderhalve maand toch wel rond de 30 repetities hebben. Ja, dat gaat zoiets zijn. Maar sommige nummers kennen wij ook, omdat wij er ook brengen uit 1 en 2 liedjes. Dat gaat al wat vlotter. Stonen. Het zijn er heel veel nu. 1, 2, 3, like me. Wat doe jij tegen stress? Ik tegen stress. Ik denk gewoon altijd, stress is altijd iets dat je hebt voor de toekomst of voor iets dat al gebeurd is. Snap je? Dus in het moment heb je eigenlijk nooit stress. Dan denk ik van, waarom zou ik stressen? Dat is een goeie. Ik stress over wat er kan gebeuren. Over wat er kan gebeuren. Dus heel erg nu. Ja. En misschien goed ademen. Goed ademen en denken in het nu. En vooral gewoon genieten. En er kan letterlijk niks mislopen. Behalve als je van het podium valt. Ja. Wat wij doen vlak na een concert. Wow. Iemand die dit in heel graag ziet. Meneer Wolfs. Die komt ook. Tee. En nog eens. Tee. Ik was stem kwijt. En als je een blessure hebt, dat is niet fijn. Alright. Hebben wij er zin in? Hebben wij er zin in? Het aftellen. Ja, want jullie zijn aan het aftellen in de zaal, maar wij zijn ook super hard aan het aftellen backstage, letterlijk ook echt 10, 9, 8. En er is niks waar die spanning zo hard, voelt als backstage vlak voor een optreden. En dan het eerste moment dat we jullie zien, dat is het moment dat we nooit vergeten. Kippenvel. Wij zijn in de Nekkerhal vandaag om te repeteren voor Like Me in Concert. Frits en Borkmans. In de Nekkerhal vandaag om te repeteren voor Like Me in Concert in het Sportpaleis. Woehoe! Dus we gaan ze een keer meepakken, hè? We gaan ze een keer meepakken. Kom maar, een keer mee.